Mist, dichte mist, zijn speeltje wie het voor het grootste pad van de dag. Maar bij mij in Haas, maar ik in het waardgebied, kwam de zinnen van de morgen nog even flink terugginnen en was het zelfs heel blauw. Wol, de komende dagen, ja, nou, we moeten dus opmaken voor een roege nacht en een roege snijde morgen. Laat ik het maar op mijn richtje zetten. Joen en vannacht. Nog altijd een bewolking uit het toch ruim of lichte ruim, maar vannacht een temperatuur zomaar bij de 4 of de 5 graden heen. En dan de wind, die had het letter vannacht aan, ont hut of stormig, krijgt zo'n ont 8, maar in het waardgebied kan die wind al 9, dat wil zeggen storm uit zuid-zuidwest. En dus een waarschuwing van zware windstichten. Nou ja, dat geldt vooral van letter vannacht en dan morgen hoe dag. Het droege karakter is er in de maandtijd. Zometeen meer hoor. Maar nou eerst uit een trogrijn. In de midden wordt het droeg, in het zuiden misschien wel even wat zinnen. En de temperaturen zijn 10 of halve graden aan de hege kant. De windmolen uit het zuiden en zuidwesten, maar steeds maar zuidwest. En in het waardgebied zuidwesten storm krijgt 9. Misschien wel zware storm krijgt 10. Ik op het verste loon een hut aan stormige wind, maar zware tegen zware windstichten. Een waarschuwing van het verkeer, maar dan kan ik skeer ontstaan. En dan, later in de middag in de joentijd, gaat de wind wat meer uit. En kunnen we eens opmaken voor de manje, de tize en de wagen. Dus het fruitzocht. Manje, ja, stilte naar de storm. Rustig waar, temperatuur 9 graden, uit een trog wat ruim. Op tize zijn 9 graden, uit een trog wat ruim. Op wagen zijn 8 graden, uit een trog wat ruim. Ja, en dan is het nog heel tijd net echt winter. En die echte winter zit er een week ik nog net in. We moeten manje maar weer even in het wagen.